reserveofficieren. Miljoen en van harte welkom bij de heerlijkste derde betinking hier in de Prinsentuin in Ljouwert. Alle jaren vind je de betinking de plak van de meesten die vallen binnen in de Tweede Wereldoorlog, hier in 40-44. Maar heel niet vaker komt de focus wat te lezen op de meesten die het erna vallen binnen, die het verstaan binnen, in conflicten die erna dit Italië West hebben. Daarom zal het in dit programma onderhouden in. Ik praat dadelijk met een chirurg die het werkzaam West heeft in Afghanistan en in Irak. Ik praat met Ben van de Leeuwarden Schoolvereniging. Zij de oude weekend drokt aan de West maar het thema oorlog. En wat betekent dat nou eigenlijk voor haren? Oorlog, verzet, verrieën. Vierens praat ik dadelijk met Iris Kroes. Het waterleven zijn. Iris Kroes die heeft een speciaal festkeskreun voor deze 4 en 5 mei betinking. En daar zullen we het aan zich over hebben. Maar hoe houden je zo'n betinking relevant? Het is al heel lang lien. Ik praat er aan over met Arnold Helmantel en hij is van het antidiscriminatiebureau Toomba. Alle zaken dus in dit programma. En brassband Hosanna, die zit onder leiding van Ria Venema en speelt het tussentrog Koralen. Ja, het monument dat hier in de Prinsentuin staat en dat is de Kransenlijn willen zullen. Het monument is geadopteerd door de Leeuwarden Schoolvereniging. Van die Leeuwarden Schoolvereniging, de LSV, zeg ik maar eventjes. 3 mensen, Nanne Klomstra, leerkracht van groep 8. Anne Sterre Schutter en Julius van het Veer. Welkom hier. Hè. Je hebt de oude weekend druk aan geweest, maar dat thema oorlog, bevrijding. Hoe wie dat eigenlijk? Nou, het was eigenlijk best wel bijzonder. De kinderen waren ook wel geboeid en dat is toch wel het belangrijkste wat we graag willen. We vinden het thema erg belangrijk. En we hebben verschillende activiteiten daarvoor ook voor de kinderen bedacht in samenwerking met het Fries Verzetsmuseum. En de kinderen waren zo aandachtig. Je kent de kinderen natuurlijk een heel jaar. Maar dat zijn de momenten dat je echt merkt dat je de juiste snaar hebt geraakt bij de kinderen. Dus nee, dat was heel goed. Wat hebben jullie gedaan, Anne Sterre? We zijn naar het Fries Verzetsmuseum geweest. Daar hebben we meer te weten te komen. Je moest een onderwerp kiezen en daar ging je meer over weten. We hebben geluisterd naar het verhaal van meneer Fokkema. We zijn naar het provinciehuis geweest van Jon Jorritsma. De commissaris van de Koningin die kwam langs. En ook hebben we geluisterd naar het verhaal van meneer Catan en zijn we naar zijn gedenksteen van zijn ouders geweest. In de Transvaalstraat, dat moet heel indrukwekkend geweest zijn. Ja, ik vond het heel bijzonder om het verhaal zeg maar, te horen uit de Tweede Wereldoorlog. Het raakte me wel. Hoe vond jij het, Julius, om dat verhaal van meneer Catan te horen? Meneer Catan was een jongetje van jouw leeftijd ongeveer, iets ouder misschien in die Tweede Wereldoorlog. Zijn ouders zijn weggevoerd. Wat voor indruk maakte dat op jou? Nou, ik vond het wel ongemakkelijk. Het was niet leuk. Het was een zware tijd voor hem. Ja. Indrukwekkend, eigenlijk gewoon. Ja. Het is allemaal wel verschrikkelijk lang geleden. Kun je je nog een beetje een voorstelling maken van die tijd, van die Tweede Wereldoorlog? Nou, vooral een zware tijd, maar verder niet echt. Maar wel indrukwekkend om mee te maken. Waarom heb je hem als LSV eigenlijk kiezen voor de adoptie van het monument hier in de Prinsentuin? Nou, wij vinden het belangrijk dat er iets is waarvan wij zeg maar, de kinderen ook iets kunnen leren als het gaat om vrijheid. Maar ook hetgene wat is gebeurd in de oorlog. Daarom hebben wij dat monument ook geadopteerd. We hebben de gedenkstenen van meneer Catan in de Transvaalstraat ook geadopteerd. En daar brengen we ook jaarlijks gewoon een bezoek aan. Om daar ook even bij stil te staan. Gaat het dan specifiek om die oorlog of probeer je hem wat actuelers in te bouwen in dat verhaal? Jazeker. Laten we wel zijn, het is toch al een tijdje terug de oorlog. En we proberen de actualiteit er ook bij te pakken. En dan merk je toch ook dat dat beter aansluit bij de belevingswereld van de kinderen.
Dus ja, dat is wel het geval. Ja. Dan kom je in zo'n verzetsmuseum, zie je allemaal dingen uit de oorlog. Wat vond je het meest opvallende? Nou, je zag er echte jodensterren die mensen dan ook hadden gedragen. Dat vond ik wel, ja, zeg maar, raar. Maar ook goed dat we het hebben bewaard. Zodat we kunnen kijken en denken dat het niet meer mag gebeuren. Want dat is natuurlijk ook een beetje het idee dat iedereen, ook jullie zijn nog jong, 12 jaar... ja, toch begrijpen dat zoiets eigenlijk nooit weer zou mogen gebeuren. Ja, Gaat dat lukken, denk je? ik hoop het wel. Maar, Ben je bewust geworden van wat er gebeurd is in die tijd, zeg maar? nou, dat valt wel mee. Wist je er veel van eigenlijk, van de oorlog? Nou, wel, ja, een beetje, maar niet heel erg veel. Nou, je hebt nu bijgeleerd in ieder geval. Ja. Dit is dan 2014. Hoe lang ga je hem er maar terug als onderwijs eigenlijk? Maar dat is nog jaren en jaren terug in, die betinking van de oorlog? Ja, ik vind het wel. Ik vind dat je... tenminste, dat is ook de boodschap die we uitproberen te dragen op school. Dat vrijheid, ja, dat is een groot goed. En we mogen niet vergeten wat er allemaal voor nodig is geweest... om de vrijheid zoals we die nu kennen, om daar gewoon trots op te zijn. En dat dat niet zomaar is gekomen. Dus wij willen daar gewoon mee doorgaan. En straks gaan jullie ook een krans leggen, geloof ik, hè, bij het monument. Nou, wij niet, maar wel 2 andere kinderen van ons. Maar wel van jullie school. Ja. Hey, hartstikke fijn dat jullie hier waren. Julius, Anne Sterre en Anne Klomstra. Tierendank en nog een mooie joen. Oké. En dan maakt u weer op voor brassband Hosanna. Voor het koraal dat zijn nou spielicellen.
Brassband Hosanna spelen Hymn to the Fallen onder leiding van Ria Venema. Het is al intussen al aardig druk in de Prinsentuin. Het is koud, maar we binnen bij elkaar hier tussen de Herenbetinking in die Prinsentuin in Ljouwert. Ik praat met Arnold Helmantel van antidiscriminatiebureau Toomba. Je bent onderhouden dwaande mij de tarriering en de organisatie. Ik van het programma dat die ben van de Leeuwarden Schoolvereniging hand hebben. Is het een tour trouwens om elke keer wat nijs te bedenken voor die band? Nou, tot nu toe is er elk jaar een mooi programma en er zitten creatieve geesten in de voorbereidingsgroep. Dus tot nu toe levert dat geen problemen op. Je begint onderhouden naar het Huis van Catanta, het Verzetsmuseum, het Provinciehuis, alle onderdelen die het jaren bij zijn betinking. Ja, en ik was er afgelopen week bij dat de kinderen ook naar het huis gingen. En ja, ik denk van ja, dat was het idee is zo simpel, maar als die kinderen daar staan en ze horen het verhaal van die man en ze staan voor het huis, dat maakt zo'n indruk. En dat is ja, echt een prachtig moment eigenlijk om dat mee te maken. Ja. Je praat er natuurlijk over een situatie die al heel lang lien is. Zeker voor die band, voor u, maar voor die band al heel een dal. De discussie die elke keer weer speelt is van... Mat je om die fjouwe maaien betinking, die dierenbetinking... dan gilt iets de Kepling maar de Tweede Wereldoorlog hoor. Of is het hartstikke net als iets om wat nieuwe elementen rond dat te voegen... wat natuurlijk ik al wel gebeurt, maar net in het programma dat je hem betocht hebben. Nou, ik denk zolang er nog getuigen zijn van die oorlog, zou ik het zeker nog in stand houden. En ze zijn er nog. En er komen steeds minder natuurlijk. Of de leeftijd doet zijn werk. Maar bijvoorbeeld meneer Catan, die was in gezelschap van zijn vrouw. En die vrouw is jonger en die kan ook vertellen. Dus verhalen uit de eerste hand zijn natuurlijk het mooist, maken de meeste indruk. Maar zo gauw er iemand is die als kind daar nog iets over kan vertellen... of als nabestaande, denk ik van, kan je daar nog gebruik van maken. De kritiek die erop is dat de fjouwe maaibetinking, de dierenbetinking... een soort kriesbeem is, waar hier niet weer een nieuwe bal inhong wordt. En die de kritiek uiteren van de week in het NRC, die zei van ja, eigenlijk maar de dierenbetinking exclusief voor het Tweede Wereldoorlog wezen. Ja, kerstboom, dat vind ik niet zo'n mooi idee. Of niet zo goed vergelijken. Ik vind meer een kapstok. En die kapstok, daar kan je inderdaad wel dingen aanhangen. Maar het uitgangspunt is die Tweede Wereldoorlog. Dat is onze geschiedenis. Daarvan hebben we ooit gezegd van nou, dat nooit weer. Er zijn dingen gebeurd die we met z'n allen afgekeurd hebben. En ik denk dat het goed is dat we daaraan blijven denken wat er toen is gebeurd. En dat er onderhand in andere landen, op andere plekken ook dingen gebeuren. Die kan je daaraan ophangen. Ja. Nou, daar komen we aan goed te praten. Nou, we praten over nieuwe conflicten, nieuwe oorlogssituaties. Je begint als Toomba in elk geval verder. Maar het verhaal van de Tweede Wereldoorlog. Ja, voorlopig nog wel. Ja. En hoe lang het dat nog wordt, ja, dat is dan de vraag. Ja, precies. Ja. Dank u wel. Arnold Helmantel van Toomba, dank u wel voor het verhaal. Ja, mensen hier in de Prinsentuin en mensen thuis natuurlijk. We hebben een echte ambassadrice voor jou 4 mei. En dat is net Samarien. Iris Kroes, welkom hier. Dank u wel, dank u wel. Je bent inderdaad ambassadrice voor jou 4 mei. Hoe wil je dat? Dat klopt. Nou, ik ben een vervregen terug het comité of ik Friese ambassadrice van de vrijheid wil worden. En ik vind het een hele grote eer. Dus ik Ja, waarom eigenlijk? Waarom doe je dat? Waarom ik dat doe? Omdat ik het heel belangrijk vind om erbij stil te staan. Ik heb een vrij beroep. Ik vind het fantastisch om te mij het waan wat ik doe. Alleen nog, daar heeft net iedereen de keuze in. En dat is ik al net in Nederland. En daarom vind ik het belangrijk om daar een steentje aan bij te dragen. En dat ik snowshoes dat er generaties nog onder mij binnen. Maar vooral ik een hele hoop boven mij. Maar vooral met trots aan. Dat is wel heel belangrijk. En die scientie is een speciaal noemer.
Ja, samen met mijn pianist Reinhard Douwme heb ik een noemerskreun speciaal voor de vrijheid. En dat speel ik Joet rustig ingetogen met de harp en moon op het festival op 4 mei met mijn hele band. Dit is een wereldspremière, hè? Dit is inderdaad een primeur, ja, klopt. Nou, hey, even de titel van het nummer. Het noemen je Pass It On. En waarom? Om de vrijheid geef je door, de vrijheid juist terug. Maak een hartelijk applaus voor Iris Kroes. Freedom can't explain itself through small things. Like a playing little child, lions living in the wild. Little things in life can make you realize that freedom can be earned without a price. We don't need a compass to lead us anywhere where the world is safe, 'cause we're already there. We all got freedom to give. We all got freedom to live. So pass it on. Freedom can't explain itself through small things. A tiny blue bird carried by the summer breeze. Little things in life can make you realize that freedom can be earned without a price. We don't need a compass to lead us anywhere where the world is safe, 'cause we're already there. We all got freedom to give. We all got freedom to live. So pass it on. So pass it on. Dus jou het terug. Iris Kroes. Prachtig. En dat zit je dan, je zit allemaal in een harp, die bij deze temperaturen misschien niet eens helemaal zuiver wezen wil, maar dat woert er wel. Maar die harp had ze kregen van Marco Borsato natuurlijk. Dus dan hey, waarschijnlijk een hele goede harp. Pass it on. En morgen dus op het Bevrijdingsfestival in Ljouwert. Dan wordt het festje als maar de hele band spelen en dan wat uitbundiger. Hier bij me is Rob Leemans, traumachirurg in Rusten intussen, want je bent maar pensioen. Ja, ik ben net gestopt in het ziekenhuis, dat klopt. Ja. Je hebt in je werkzame leven net alleen in het ziekenhuis mensen geopereerd, maar ik in oorlogsgebieden hij West, Irak en Afghanistan. Nou ben je in uniform, overste bij de marine heb ik begrepen. Maar hoe kom je in die oorlogsgebieden als traumachirurg? Dat is eigenlijk het samenwerkingsverband tussen Defensie en de civiele samenleving. Er worden op een gegeven moment contracten gesloten omdat er een tekort is aan chirurgen en anesthesiologen. En ook een ander ondersteunend personeel. En zodoende hebben we elkaar gevonden. En ik ben dus eigenlijk in dit geval dan actief reservist. Dus ik ben burger. Maar voor die situatie heb ik wel wat aanvullende opleidingen gekregen. Dat het je weer gemilitariseerd wordt, zeg maar. En dan wordt gekeken wanneer de behoefte is. En er worden afspraken voor gemaakt. En dan ga je dus op pad.
En dan ben je hier in het medisch centrum in Ljouwert de comfortabele technologische omjouwing went. En dan kom je dan in een oorlogssituatie, waar het totaal oorlog is, lijkt het me. Ja, je kunt eigenlijk gewoon dat het misschien het beste aanduiden van het is heftig. Het is meerledig. Enerzijds ben je natuurlijk onder andere omstandigheden. Je moet soms kamperen, je verblijft in tenten. Soms heb je wat comfortabeler, dat er stenen behuizing is of iets van die aard. Het eten is over het algemeen goed, maar het is toch allemaal anders dan thuis. Je bent met een andere groep mensen waar je dus niet altijd bent gewend om samen te werken. Dat heeft ook een uitdaging, daar moet je ook plezier in hebben. Ik vind het een hele leuke uitdaging. Het gaat ook heel goed altijd, die samenwerking. En daarnaast nog eens een keertje, ja, je bent dan ook met je werk onder beperkte omstandigheden. Ik zeg wel eens tegen mensen, als je dat wil doen, dan moet je durven te opereren of willen opereren met mes en vork. Dat klinkt een beetje plastisch, maar daarmee bedoel ik van, je hebt niet alle luxe instrumenten die je dus normaal in je eigen ziekenhuis gewend bent, maar dat je dan dus met beperkt instrumentarium, overigens goed instrumentarium, maar ja, wederom niet alles, maar dat je daarmee je dan moet redden. En dat gaat goed. En dan help je zowel burgers als militairen? Hangt een beetje van de situatie af. Indien de capaciteit voldoende aanwezig is, dan worden er ook, als het een beetje kan, burgers geholpen. Dat lijkt het mee wreed werk in die zin dat het mensen bent die nergens om vregen hebben als het gaat om een oorlogssituatie. Ja, je kunt zeggen in het ziekenhuis dat daar de oorlog aan je voorbij trekt. Enerzijds de militairen die zwaar gewond zijn en anderzijds de burgers. In de situatie waarin ik dan verkeerd heb, kun je ongeveer zeggen dat grofweg de helft van de mensen die wij zagen waren burgers. En nog een keer daar de helft van kinderen. Dus dat is toch wel heftig. Ja, die mensen hebben er niet om gevraagd. Die komen in zo'n oorlogssituatie. Nou ja, ik hoef niet het hele verhaal van de Taliban te vertellen enzovoorts. Wij proberen daar dan dus iets aan te doen om te proberen toch wat rust te creëren. Maar het is oorlog. Met bommen en met kogels en al dat soort zaken. Ja. Wat doet dat maar je wereldbeeld, maar je visie op de mens? Op dat moment niet zo heel veel. Je vindt het natuurlijk heel erg wat allemaal gebeurt. En je vraagt je ook af, ja, hoe kunnen mensen elkaar dit aandoen? En anderzijds, als je dan thuis bent, ja, dan neem je toch een stuk emotie mee van het hele gebeuren. Is je wel eens wekker, nachts? Nee, ik heb er gelukkig geen last van. Maar je wordt wel emotioneler, dat merk je wel. En wat je op een gegeven moment ook krijgt, is dat je toch als een patiënt komt met een kleinigheidje, dan wint je daar niet over op. Dat is dan zo. Maar als men begint te zeuren over kleinigheden, op het werk of wat dan ook, daar heb ik dan moeite mee. Dat als mensen ruzie gaan maken, ja, dan denken we, we leven in zo'n geweldig land en het is hier zo goed en daar schieten ze elkaar dood. En hier gaan we ruzie maken over kleinigheden. En daar heb ik dan wel moeite mee. Kun je dat meest kunnen uitlezen die het net west hebben? Dat is heel moeilijk. Dat is heel moeilijk. Het is mensen die onder vergelijkbare omstandigheden hebben verkeerd, daar kun je dan wel mee over praten. Maar degene met wie je daar geweest bent, dat gaat het beste. Die hebben dezelfde beleving, die hebben dezelfde emotie gehad. Ja, en dan praat je eigenlijk dezelfde taal. Dan ben je in een gebied, Irak, Afghanistan, dat een gewapend conflict en nog altijd ondergaan is. Zit de vitaliteit van de oorlogen dan het heel helder uit? Ja, wat ik net al zei, van, ja, je vraagt je af waarom mensen inderdaad dit allemaal elkaar aandoen. Dat is natuurlijk verschrikkelijk. Van de andere kant, als je bekijkt van welke betekenis kunnen wij daarvoor hebben, ja, dan zou je kunnen zeggen dat de Defensie daar een beetje kan optreden als een soort internationale politie. Proberen toch de zaken wat te sussen en te kalmeren. Ik vind niet dat je moet bemoeien met politiek, maar dat is natuurlijk een heel ander verhaal. Maar gewoon dat je de rust kunt creëren. En dat zeggen dus de mensen daar lokaal ook. Zeggen, we hebben niet om jullie gevraagd, maar we hebben om de Taliban helemaal niet gevraagd. Dus je moet ons daarmee helpen en dan rust creëren. En dan denk ik dat we daar wel in ieder geval tot nu wat goeds gedaan hebben. Op een gegeven moment ga je dan weer voort. Heb je het gevoel dat je die mensen naar het beetje in de steek lieten? Ja, je hebt daar met elkaar wat opgebouwd, vooral in Tarankot. Dat is heel evident. Mensen trekken ook naar die plaats toe. Die zeggen ook, dan zijn de Nederlanders en daar is het rustig. In de beginsituatie toen wij daar kwamen, toen we daar begonnen in Tarankot, als je er 's nachts overheen vloog, kon je de plaats niet zien liggen. Dan brandde niet één lampje. Toen wij er weggingen en je vloog er dan overheen, was de hele stad verlicht. Dat betekent dat men het veilig voelde om daar 's nachts licht aan te doen. Dat er infrastructuur was met leidingen enzovoort. Ja, en er is dus heel wat veranderd. En dat hebben wij uiteindelijk als Nederland. Dan heb je toch wat dienen. Nee, je hebt toch wat gedaan. Ja. Meneer Leemans, hartelijk dank voor je komst naar dit programma.
Dan is er elke keer op deze dierenbetinking een gedicht dat voorlezen wordt door een jongen of een famke. Het is meestal een famke. Ik doe het weer. Het is de 14-jarige Vardau Visser en zij leest een naam. Een naam. Mensen die snel voorbij gaan. Gezichten die je nooit meer terug zal zien. Treinen vol vergane verhalen. Nu slechts een naam op de muur. Een man, een vrouw, een kind. Gedempte voetstappen door het huis. Momenten van geluk. Nu slechts een naam op de muur. Angst voor oorlog, vervolging, honger en dood. Hoop op vrede, bevrijding, hereniging en leven. Nu slechts een naam op de muur. Terugkijkend naar die man, die vrouw, dat kind. Ooit een leven. Nu slechts een naam op de muur.
Namens het provinciaal bestuur zal de eerste krans worden gelegd door de heer Hans Konst, loco-commissaris van de Koning in Friesland. En hij wordt begeleid door Petra Paulsen, plaatsvervangend kabinetchef van de commissaris. De heer Vert Krone, burgemeester van Leeuwarden, houdt nu een herdenkingstoespraak. Op 4 mei staat het leven 2 minuten stil. Hier in de Prinsentuin, op de Dam in Amsterdam, in Huizen en in nu ook gemeentehuis in Grauw. En overal in het land verbinden die 2 minuten van stilte ons met elkaar. Vanavond herdenken we alle militairen en burgers die in het Koninkrijk der Nederlanden of elders ter wereld zijn omgekomen en met name in de Tweede Wereldoorlog. Vooral uit de Joodse gemeenschap, zigeuners, homo's en mensen, andere burgers en mensen uit het verzet die hun leven gaven. Wij herdenken hen met respect, met verdriet en dankbaarheid. Het waren mensen zoals wij, jongeren, ouderen, militairen, ook uit geallieerde landen, een broer, een zus, vader of moeder, een oom of tante, een vriend, een vriendin. Of gewoon een buurman van een paar huizen verderop. Of een kind dat bij je in de klas zat en opeens er niet meer was. Weggehaald door de bezetters of omgekomen in het verzet. Het waren die mensen die we vanavond gedenken. Gewone mensen met talenten, dromen, angsten en idealen. Ze overleefden het geweld en de haat van de oorlog niet. En we herdenken wie ze waren, wat ze deden, wat ze voor ons deden. En we beseffen hoe kostbaar onze vrijheid is, hoe duur die is betaald. De afgelopen dagen en weken zagen we in de media vele indrukwekkende verhalen uit die tijd. Maar is die tijd nu voorbij? Of geldt zoals bij de Anne Frank-herdenking een paar dagen geleden in Washington werd gezegd, is het voorbij? Of leeft de geest van de Holocaust nog elders in de wereld en in alle mensen? Ja, er zijn nog veel oorlogen waarin bevolkingsgroepen worden onderdrukt en bedreigd met dood en verderf. We denken dan ook vandaag aan hen die vanuit ons land op vredesmissie zijn, waar ook ter wereld, om onderdrukte volkeren te helpen. En we denken aan de veteranen die in de afgelopen jaren op missie zijn geweest. Zij hebben de beelden gezien en de angsten ervaren die wij in ons vredige Nederland niet kunnen voorstellen. Wij wensen hen en hun families de kracht en de liefde toe om daarmee om te gaan. Want vrijheid vraagt moed. Nog steeds, ook vandaag. Bijvoorbeeld de moed van Frans van der Lugt, de pater Jezuïet in Syrië, die een maand geleden werd vermoord in Homs. 75 jaar oud. Hij wilde meeleven en meelijden met de mensen met wie hij zich al 40 jaar verbonden voelde. Christenen en moslims. Voor ons allemaal is hij een voorbeeld. Want moed betekent ook echt staan voor wie je bent en voor wat van waarde is. Zonder anderen af te wijzen omdat die anders zijn of anders denken. Moed betekent zoeken naar wat ons met elkaar verbindt. Moed is waardering hebben voor wat ons verschilt. Want juist in de verschillen zit de rijkdom en de levenskracht van een pluriforme samenleving. Ook in ons land zijn onverdraagzaamheid en uitsluiting niet verdwenen. Misschien heeft de economische crisis dingen op scherp gezet. Juist daarom moeten we nu waken tegen discriminatie en uitsluiting. We hebben daar in Friesland en Leeuwarden een lange, waardevolle traditie van samenwerken en samenleven. En ook van trots op onze eigen identiteit.
We zien Nederland graag als een tolerant land. Maar wat is tolerantie? Is dat wel een goed woord? Het betekent eigenlijk, ik tolereer jou. Dat is dus eenzijdig. De ander is afhankelijk van jouw oordeel. De minderheid wordt getolereerd, is afhankelijk van de meerderheid. Wederzijds respect is een beter woord. Dat gaat verder dan tolerantie. Wederzijds respect betekent niet dat jij en alleen jouw groep beslist wat de ruimte is voor de ander om zichzelf te zijn. Het betekent dat we naast elkaar staan en elkaar als gelijken zien. Dat is respect. Wie of wat die ander ook is. Het betekent dat je de kloof wilt overbruggen tussen culturen, tussen geloven, tussen afkomst, tussen gezinten. Niet meer, maar ook niet minder. Dat betekent dat je problemen wilt oplossen en niet groter maken. Dat je verschillen respecteert en waardeert en niet extremer maakt. Op deze avond van 4 mei nodig ik u uit bruggen te bouwen en verbinding te leggen. Zodat we alle bijdragen aan een vitale en krachtige samenleving waarin respect de grondtoon is. En laten we iedereen bij elkaar houden en voorkomen dat er links of rechts extremen ontstaan. Dat moeten we ook in Friesland blijven doen. Vrijheid geef je door in wederkerigheid. Dat is ook het motto dat het comité 4 en 5 mei voor dit jaar heeft gekozen. In deze stad, in deze gemeente, geven we elkaar de ruimte. Gelovigen en niet-gelovigen. Zodat iedereen in vrijheid kan leven zonder angst. Je mag hier denken, geloven en zeggen wat je wilt. Iedereen in onze stad is welkom om volwaardig te participeren. Niemand uitgesloten. Vanavond de stilte van de dodenherdenking, morgen 5 mei. Het feestgedruis van Bevrijdingsdag. Ook dat helpt ons herinneren jaar in jaar uit dat vrijheid een opgave en een verantwoordelijkheid is. Vrijheid is als de vlam van de fakkel die de komende nacht door hardlopers naar Leeuwarden, ze staan hier al, wordt gebracht. Vanuit Wageningen. De lopers uit Leeuwarden gaan nu straks naar Wageningen toe. En morgen, tussen de middag, zullen ze met de brandende fakkel terug in de stad aankomen. En we zullen met hen de fakkel ontsteken, het bevrijdingsvuur ontsteken en de bevrijding vieren. Vrijheid is immers als een vlam die permanent moet worden gevoed en beschermd. Die altijd waakzaamheid vraagt. Het is onze verantwoordelijkheid om het bevrijdingsvuur brandend te houden. En steeds weer over te dragen aan volgende generaties. Want vrijheid maak je samen, vrijheid geef je door. Er worden nu algemene kransen gelegd. Voor alle burgers die tijdens of direct na de Tweede Wereldoorlog omgekomen zijn in Europa of Azië. Omdat zij in verzet kwamen. De krans wordt gelegd door de heer en mevrouw Fokkema namens de stichting Friesland 1940-1945. En ze hebben er dus de komende 10 minuten kranslijn. Terug al die mensen die het organisatie van Sint-Wurgie. Gerrit Fokkema, zijn vrouw. Stichting Friesland 1940-1945. En Fokkema is een van de laatsten die bij de overval uit de blokjespoorten in Ljouwert toch het verzet bevrijd waard. Omdat zij het leven verloren door oorlogsgeweld, internering of uitputting. De krans wordt gelegd door mevrouw Rinsema Admiraal en de heer Westerman namens de Indische gemeenschap. De krans ziet hier lijn werd terug de heer Westerman en mevrouw Rinsema uit de Indische gemeenschap. En het is een hele lijn. Het bent toch ook al heel veel mensen die wat op leeftijd binnen vanzelfs. Dat je misschien Shen kennen en als je de radio aan hebben, dan kan ik je dat vertellen. En de omstandigheden waarom dat soms gebeuren moet.
de temperaturen vooral. Want het wordt hier knap koud staan gewoon in de Prinsentuin in Ljouwert. Maar de meesten zijn maar machtig opkomen. En heb je net verzin ik volle meer als vorig hier. Omdat zij werden uitgesloten, vervolgd en vermoord in consecratie- en vernietigingskampen, louter om wie zij waren. De krans wordt gelegd door de heren Schabbing en van Pinksteren namens de Joodse gemeenschap. Twee jonge vertegenwoordigers van de Joodse gemeenschap die een krans lezen. De heren Schabbing en van Pinksteren. Ik zei maatje de gong naar het monument. Wolf verboeken, net verslaan. Je ziet er al zo'n Jontje 40 op dat monument van Auke van der Werf. Bij het keppeltje op. De baarden staan ze stil. Bij de Kronsietslijn hebben we bij het monument. Voor alle militairen en al het koopvaardijpersoneel in dienst van het Koninkrijk der Nederlanden die zijn omgekomen tijdens de Tweede Wereldoorlog. Een krans wordt gelegd door de heren Smits en van Meedenburg namens de Koninklijke Vereniging van Nederlandse Reserveofficieren. En in de heer van Meedenburg zat Harry Wiersma, de man die hier de kranslezers on- en aankondigt. In de heer van Meedenburg herkennen wij de oud-brandwachtcommandant van Ljouwert. Hij leidt maar de heer Smits, uit naam van de Koninklijke Vereniging van de Nederlandse Reserveofficieren, de krans bij het monument en beide salueren daar nog ik bij. In oorlogssituaties en bij vredesoperaties na de Tweede Wereldoorlog. De plaatsvervangend commandant van de vliegbasis, luitenant-kolonel Stalman en sergeant-majoor Van Donderen leggen nu een krans. Verste onderdeel bij deze kranslezing is het lezen van een krans door vertegenwoordigers van de vliegbasis in Ljouwert, in Bjernet. De plaatsvervangend commandant, de heer Stalman en sergeant-majoor Van Dolderen. Die lezen nou de krans bij in het gala-uniform dat jet bij een gelegenheid s'avonds is. En daarmee binnen de officiële organisaties, ik nog maar even zeggen, kleren met lezen van Hardenkransen. Kranslegging door autoriteiten. De burgemeester van Leeuwarden, de heer Vert Krone, legt nu een krans. Hij wordt vergezeld door zijn echtgenote. Krone heeft in zijn toespraak hoe de zaken die jaren bij een dag als dit. En ik de dag van morgen, hij zeg ik even vroeg naar het feestgedruis natuurlijk. Dat op 4 mei hier, dat ligt in Ljouwert, met de provincie en Oorsteden plak financieel. Hij luts, en dat vind ik natuurlijk net verrassend, de link naar de actualiteit. Pater Frans in Syrië, die in Homs op het leven kwam. En Rob, zet je dat door op zijn dag op dat verdraagzaamheid, tolerantie, wederzijds respect. Dat vond er een betere term die hierbij past. Iedereen hier aanwezig in de Prinsentuin wordt van harte uitgenodigd om deel te nemen aan het défilé. Tegelijkertijd worden door de jeugd van Leeuwarden, door organisaties van oorlogsbetrokkenen en door overige instanties bloemstukken of kransen gelegd. Mag ik de loco-commissaris van de Koning in Friesland, de burgemeester van Leeuwarden en de plaatsvervangend commandant van de vliegbasis vragen het défilé te openen en ons allen voor te gaan. Onder de klank van de brassband Hosanna begint nou het défilé. Wie is maar heteroor dat vrouwtje wordt toch de autoriteiten, zat er maar even nemen met de budgettaire konst. Burgemeester Krone van Ljouwert en de plaatsvervangend commandant van de vliegbasis in Ljouwert. Daarna, maar elk die hier is, naar het monument daar, eventueel wat lezen, een krans, bloemen. Namens de jongeren van de Leeuwarden Schoolvereniging, die het herdenkingsmonument in de Prinsentuin hebben geadopteerd, leggen Rianne Kouwenhoven en Sam Kooijman nu een krans.
Ik praat dus correct varacht met twee orenleerlingen van die Leeuwarden-schoolvereniging. En met haar leraar, Nanne Klomstra. Bloemstukken of kransen worden nu gelegd door organisaties van oorlogsbetrokkenen. De Bond van Wapenbroeders. Want die LSV het De monument... Koninklijke Vereniging van Nederlandse Reserveofficieren, afdeling Friesland. De Vereniging Oud-Militaire Indiëgangers. De Algemene Vereniging Oud-Personeel van de Koninklijke Marine. De Bond van Nederlandse Militaire Oorlogs- en Dienstslachtoffers. En de Vereniging Voormalig Marinepersoneel het Friese Merenland. Overige organisaties. Politie Friesland. Vliegbasis Leeuwarden. En de kinderburgemeester en de loco-kinderburgemeester van Leeuwarden, Eline de Graaf en Mathilde Tuinstra. Het Homo-platform Friesland. Amnesty International en de Raad van Kerken. Het interbestuurlijk overleg Studentenverenigingen Leeuwarden. Ja, het défilé gaat hier nog even terug. Hier in de Prinsentuin. De Friese Trouw. En weer Harry Wiersma, de mensen en de organisatie die krant lezen, dat al je onkundig in. Achter me de vlam, die brandt morgen, want dan is het 5 mei en dan is het feest. Dit weer de derde bedenking 2014. Uit namen van de hele ploeg wil ik je graag tegendank zeggen en nog een hele nog voor jullie aanwezig.